Hallo, hallo allemaal. Wat de hel gaat hier? Het jullie nog van mij maar naar die party toe genooi? Hier zijn niks frieten hier nie. All the way gekomen. Wie se koek is dit? Weet jullie misschien nou, ik vat zomaar die ook samen met mij. En wat kan ik nog hier vatten? Ik nog een paar choppies zoek nou. Mijn kleinkinderen zeggen, doe kan niet speelgoed tussen jullie, maar je moet zeggen, die vatten. Dan had ik het van niet gekocht. Maar ik kan ook dit. Ik ga met baby en dan. En wat is hier nog op de pan? Dan moet nog dit koekje vatten. Maar jullie mij moet zien nog. En wat deze. Oh, heb je eetklaartime? Maar ik vat zo met die op. En ik vat kan ik die kaartje opvatten als jouw naam hier en dan zijn we net morgen van ja, mijn neighbors kunnen misschien kan ik zo met die kaartje gewoon geven. Oké. Rijdt zo, zo. Oké, bye jullie. Dankie, die party was baie lekker. En ik van my baie geniet. Kan ik? Yes, lekker. Maar die was aan my kakste party ooit. Hulle het min friete gehad. Kyk hier, die minste kos wat ek nog ooit weggedra het in my hele lewe.